Goedemorgen, Mark van der Vijver, voorzitter van de dorpsraad. Er is heel wat te doen vandaag in IJsendijk, hè? Goedemorgen, John. Ik hoorde iets van een rollatorrace. Hoe zit dat in elkaar? We gaan een rollatorrace doen vandaag. Dus het plan is vandaag om met een hele groep mensen van de bushalte Markt naar de bushalte bij de buslus te gaan. Ja. Om aandacht te vragen voor het probleem van de bus in IJsendijk. Probleem van de bushalte. Waar is die bushalte? Die bushalte ligt nu aan de Vestingweg, vlak bij de rotonde. Dus een kilometer weg van waar we hier nu staan. Ja, we staan nu vlak bij de oude bushalte. Ja. Komt de bus daar niet meer? Nee, die is al 2 jaar niet meer hier in het dorp gekomen. Sinds de werken aan de N61 is die er niet meer. En wij willen wel graag dat die terugkomt. Ja, zodoende. En de rollatorrace die gaat vanaf hier naar de bushalte. Ja, klopt. Dus we hebben de oude mensen uitgenodigd. De mensen die moeilijk ter been zijn, daar gaat het eigenlijk om. Ja. Die zijn juist afhankelijk van openbaar vervoer. En ook de schoolkinderen. Dus van de beide basisscholen komen de kinderen en die komen ook mee wandelen. En die zijn straks aan de beurt als ze naar de middelbare school gaan. Dan moeten ze met de bus en dan moeten ze ook zo ver. En dan moeten ze ook hun fiets daar stallen. En dan moeten ze ook door het donker heen om naar de bushalte te komen. Dus ook de schoolkinderen zijn ook van de partij. Goedemorgen, Chris van der Vijver, wethouder van gemeente Sluis. Goedemorgen. Je bent hier aanwezig in IJsendijk, hè? En dat heeft natuurlijk wel een reden, want er is iets aan de hand. Ja, vandaag wordt er door de bewoners van IJsendijk op initiatief van de dorpsraad een ludieke mars gehouden. En die mars dient eigenlijk om bij de provincie aandacht te vragen voor het gegeven dat de bus uit IJsendijk is verdwenen. En de mensen van IJsendijk houden daar heel erg aan vast. Ze zeggen dat is ons beloofd toen ze aan die nieuwe weg begonnen. Ja. En die willen we zo door ons dorp krijgen. En de gemeente staat eigenlijk op het standpunt dat de mensen in IJsendijk daar een punt mee hebben. En we steunen ze erin. En dat is de reden dat ik hier vandaag ben. Nou, ik vind het heel erg jammer dat de bus al bijna 2 jaar niet meer door de dorpskom rijdt. En dat was in eerste instantie natuurlijk omdat de straten waren opgebroken. Maar er was een hele duidelijke afspraak dat nadat die straten weer gerepareerd zouden zijn, dat de bus terug zou komen. En dat is niet gebeurd. Ik ben gebruiker van die bus, al 5 jaar lang dat ik in IJsendijk woon. En de dorpsraad heeft terecht gestreden voor 2 rotondes en de bus door het dorp. Het staat ook in het oorspronkelijke projectplan. Dus ik vind dat Rijkswaterstaat zich daaraan moet houden. Wij willen dus als rover, wij zijn dus voor Vereniging Reizigers Openbaar Vervoer. We willen dus dat er een goed openbaar vervoer is voor iedereen. Dus ook voor mensen die niet zo ver kunnen lopen. En ook voor mensen die dat 's avonds in het donker heel eng vinden om daar helemaal van alles en iedereen op een bus te moeten wachten. Wij doen sterren!